Ja, een schönes morgens ist es nu, maakt het waar, zon schijnt. Dan zat ik in vrije in de boeien. Over de oorzaak wil ik de zaterdag vanaf wil ik vertalen. Vandaar. Ik ben op een reis, ik voel met een wat een eenzamere weg moet zijn. En kom ik er allemaal in de aak. Dan zit ik zo met wat oud zijn, voor mij met wat geworden zijn. Maar ik word voets aan dat het niet de geval zijn. Er waren 5 personen waar ik voets hastig zijn reed. Die hadden alle lange geweren. En wanneer ik niet krijg ze deden, zij zeiden en zij wijzen deden, dan wijzen er geweren krijgt naar mijn kop. Zo ik word voets aan, ik word met ze doen wat zij willen hebben, zij wijzen deden en dat. Zo zij leiden me een eindje van wagen af. Vielleicht 100 Meter, 300 Schau. En daar moet ik dan drie op, dan kan ik afzetten en ze zeiden ik zal daar een eindje afzetten gaan. En kun je me een eindje af kunnen doorzetten. En dan kan ik nog niet doorzetten, weer de nächste 40 wat ze afvallen weer. En wie weer of een steun, die man die ging zich dan een eindje af doorzetten. Van mij, op een steen kan ik zich doorzetten daar. En daar is ik tot het aanvang zijn reed, ik dacht ik, wat deed ik nu? En ik deed beden. Ik vang mensen aan te beden. Een ding wat wanneer we niet weten wat we beden zouden. Het hongerbeden is een weg wat we niet kennen, wat God ons geeft dat we die brokken kennen. Maar ik deed ook beden, God wil een engel checken. God wil een engel van licht checken, rammen aan te maken aan iedere persoon wat er weer. Het zal nu een steun, dan komen nog helemaal 2 personen aan wat ze afvallen hadden, maar ook immer een 40. En is de persoon die zwaar voor weer. Met de 40 zouden we weer alleen. En we zijn zeer vredelijk. We gaan ons loten dan. Dat is niet dat de tijd wij loten weer. Nou, we de tijd maken waar dat te veel ligt, dat het hard gaan rijdt. Ik had me een tijd weer stilgelegd op een zand, weer een stripje zand. Ik had me stilgelegd. Je moet je nemen dat. Maar ik kan me dan hier waar het hard gaan rijdt, een zand, dat het hier is van een zand geschaffeld wordt. Zo dan weet je weer de aanhoudende tijd ook. Maar God, hij had een wondervolle plan voor die personen waar het laatste komen rijden. Die 2 wat ze even vallen weer. Dus we staan daar verloten houden en na het 40 met kunnen. Jeder in een aak, die we 40 weer ganz veel zagen, we kunnen daarna in jeder aak in een ruim. En dan zie je een van die wat het laatste weer heen komen. Waar die persoon weer wat de wet uittrakken weer. En nou, ik ben niet wet uittrakken. De andere zei, hey, nou, ik heb je ook niet. Nou, maar wie in de wet uittrakken was, die hadden gezeten, op een stein gezeten. En nou, wie weer dat niet? Nou, weer er nog weer was. We hebben nog even de man aan zich was, dat weet je nog. Dan weer het stil. En ik dacht ook goed zo. Dit wordt God zijn, je was wat een engel geschakt heeft. En maar wil je bij zijn weer niet was, dan weer je tevreden. Vielleicht 3 minuten weer, dan zegt de andere, waar weer die persoon die wat uittrakken weer, dat weer einer met wet uittrakken, wie is dat? Wie weer dat? En ik zit in je hele houden van dat en zei de einer, wel, zei de einer, dat was een engel je zijn geweest. En daar werd ik met aan verstemd, dat was een engel geweest. Zo, ik had die engel niet gezien. En maar wat ik kan beden voor dat de engel wilde zijn, is mir nog maar klaar openbaar wordt. Dat de engel dienstgäste zijn voor ons, dat we ons beschützen doen, dan zoals Hebräer 1 vers 14 zegt. Zijn die engel niet alles dienstgäste en dat hij geschickt, die wordt de Seligkeit overworden te dienen. Wanneer ik in deiner heb, wanneer du in deiner hast, dan heb je den zei wat je doen zal en je dat doen. Zo is God ook. En dus ik moet mir dat klaar openbaar worden, dat de engel zijn dat toe, waar we die handchecken doen, of wat we beden doen, dat die zelf zijn, dat zijn dienstgäste. Den dag is mir dat klaar openbaar wordt van den vers dat God engel gebruikt om ons bij ons zijn, want we beden doen daarvoor. Daar ik met 10 personen uitwählen, waar ik wist wat de zware tijden hadden, kwam voor die in geestelijke leven. Ik deed voor 10 personen beden en dezelfde week had ik van 3 van die personen, die wisten krijg einer wist krijg bij een moment dat ik gebed had, de andere wist krijg dat een dag dat weer, die had een lichtje gehad bij hem. En de andere persoon zei dat het kwam voor weer waar was van die moment aan. En in de westen woonde de tijd dat we was dat ik gebed wil hebben veranderd. En zo ik en du, wie hadden gelegenheid, beden dat God wat engel checken voor die personen wat het vele deed. Vielleicht zijn het metbreider am Haaren, vielleicht zijn het andere personen, vielleicht zijn het die vriend. En dat is kort wat ik wil meedelen, die moet te spreken. Dat u dat beden kost.